frameshift drive charging. Van die gasgigant. Oké, dat levert ook weer wat centjes op. Ik spring alvast één system. Frameshift drive charging. Op sprongen die we moeten maken, zeg. Het is geen klein tochtje. Het is geen klein tochtje, nee. Het zijn er 40, my god. Ik heb mijn D-scanner. Nou, dit scheelt. Dat is ook weer gelijk een. Ja, we moeten oppassen. 4. Brandstof en zo. Ja, precies. Daar liggen de sterren heel ver van elkaar vandaan. Oké. Okay. Ik ga er rekening mee houden. Frameshift drive operating beyond safety limits. Frameshift drive. Yeah, supercharged. There we go. Lekker. Ja, je hebt een kip voor mijn neus, weet je dat niet, hè? Vet. Oh ja, ik zie je op mijn radar. Frameshift drive charging. Kijk, voor ons sprong 171. Ja, doe ik het voor. 258. Oh, Jesus Christ. Dat is twee keer zo ver. Ik ga hem straks ook nog een keer met zo'n injectie boosten. Oh, dat heb je al. Maar dat is blijkbaar lekker de station binnen. Wat zeg je, Bart? Dat is blijkbaar niet zomaar een station binnen. Oh, je moet het aanvragen, ja. Ben je er op tijd uitgevlogen? Dat maakt niet zoveel uit, dat is niet zo erg duur. Nee, ja, nu nog geen geld heb wel. Vlieg maar even naar buiten. Dat ben je denk ik alweer. Dan druk je op 1. Ga je naar je derde tab toe. En dan kan je aanvragen bij het ruimtestation waar je bent of je landen mag. Nou, dan ga ik maar even tanken, hè, hier. Tegelijk. En even. We zien elkaar nog niet, dus ik moet even onze wings, onze navigatiebeacons even aangooien. Ja. Beacon aan. Even de scanner even aangooien ook. Deze scanner. Als ik nu opnieuw een scan maak van dit system, dan wordt die in de wing opnieuw ook gedeeld, hoop ik. Ik denk het niet eigenlijk. Oké, het is echt alleen als je iets nieuws vindt. Zie ik jou? Select wingman. Ja, ik kom naar je toe.
hè, daar gaan we pas. Stellar phenomena. Als daar dan een scan van nou maken, dan wordt die gedeeld in de wing. Ja, dat is ook wel. Oké. Ja, er is nog eentje hier. We zijn heel dicht bij elkaar. Oh ja, aan de andere kant. Dan ga ik die wel even doen. Goed, als ik dit nu dan straks... Ja, wat daaronder staat, dat stel je zelf in je schip. Dat doe je zeg maar in je rechterscherm. Dus als je 4 drukt, dan kom je in je rechterscherm. En dan moet je naar modules gaan. Of nee, Firegroups. Precies, en dan kan je daar instellen wat er onder welk knop zit, zeg maar, op welk moment. Dan kan je al je instellingen doen van hardpoints. Maar met dit schip hoef je in principe niks te gaan doen. Wij verdienen nu even geld, zeg maar, voor jou. Dus jij moet op een ruimtestation straks eventjes inleveren wat wij hebben gescand straks. Dan krijg je daar even een handje vol geld van. Dan kan je iets groter schippen nemen gelijk. Terug naar het ruimtestation. Maar ja, het is wel handig om het een beetje door te krijgen in het graderschip. Ja, dat is waar. Dus misschien even naar een ander ruimtestation gaan dan nu. Bijvoorbeeld. Oké, wat is hier zo interessant? Ik ben nu op de locatie aangekomen, maar ik zie niks raars. Niks out of the ordinary. Moet ik dan gewoon... Hoe kan je een ander ruimtestation vinden? Je kan op de Galaxy Map knopje drukken. Ja, ik ben een noob, hè. Even voor de duidelijkheid. Ja, precies. Ja, ik weet ook niet welk knopje dat normaal is. Misschien één. Als je in je Galaxy Map wil komen, dan kan je op je linkerscherm zeg maar kijken. Dus dan druk je op 1. En dan kan je daar ook naar de System Map en naar de Galaxy Map. Dat is gelijk al op de eerste tab. Ja. Oh, dit is dus de Stellar Phenomenon. Je kan ook in het... Op het lijstje links heb je sowieso een hele lijst van wat er in deze system is. Onderaan zijn ook allemaal andere systems waar je heen kan jumpen als je dat aanklikt daar. Dan hoef je niet eens naar die Galaxy Map te gaan. Ja, precies. Omdat er zoveel systems zijn, is de kaart meestal makkelijker om naar een specifieke plek te gaan. Dit is de map. Zie je eigenlijk alles om je heen? Je moet even leren navigeren daarin. Het makkelijkste is even met je muis, denk ik. Dat is het enige wat je hebt, sorry.